Voor de tweede keer binnen 24 uur heeft de Amsterdamse politie een grote slag geleverd met krakers. Een groot pand vlakbij het Centraal Station dat gisteren net was ontruimd, bleek opnieuw zijn ingenomen door krakers. Net als gisteren bekogelden zij de politie tijdens de ontruiming met verfbommen. De politie zette waterkanonnen in om de krakers uit het pand aan het Damrak te krijgen. Met verfbommen verzetten zij zich tegen de ontruiming. Het Damrak werd afgezet voor verkeer en trams werden omgeleid. Via het dak drongen agenten het pand binnen om het gebouw te ontruimen. Onmiddellijk na de herkraak vanochtend rukte de politie uit. Omdat het pand gisteren ontruimd is en we hebben het overgedragen aan de eigenaar. En we zien dat er nu opnieuw krakers in zitten. Flink met verf gegooid, er is weer veel schade aangericht. En omdat ze vanochtend ook al met verf aan het gooien waren, hadden wij zoiets van ja, dit is echt over de grens. Ja, we vinden dat een onacceptabele situatie en daarom treden wij direct op. Er werden 5 arrestaties verricht. De eigenaar van het pand laat het gebouw nu permanent bewaken. Voor meer beelden van de ontruimingsactie kunt u terecht op onze website hartvannederland.nl.